Henk Dame, volgens mij zag ik net 10.000 paar handen de lucht in gaan. Ja, het was een supergezellig feest. Maar ik was vorig jaar ook al bij jullie en het was ook fantastisch. Dus ja, ik wist van tevoren al van hartstikke mooi optreden. Dus ik heb net nu een singeltje uit, of een paar weken al. Staat op dit moment nog in hitparades. Een verzamelalbum komt eraan. Die gaat eind van deze maand uitkomen. Met al mijn hits, wat ik er nu toe gedaan heb. Zeg maar een jaartje of 9 ongeveer. Het is een verzamelalbum met 18 liedjes, met bijna allemaal singles die ik tot nu toe gemaakt heb. En daarbij nog wat mooie liedjes die ik zelf heb uitgekozen. En daarna komt er weer een singeltje uit. Die komt weer eind september ongeveer, denk ik. En dus we zijn lekker bezig. Het gaat hartstikke goed. Dus de optredens gaan hartstikke goed. Ik ga live met de band ga ik wat dingen doen. Live een concert ga ik 4 of 5 shows doen. In het nieuwe jaar, dus we zijn lekker bezig. Ik weet nog niet precies welke zalen. Ja, ik weet het wel, maar ik mag eigenlijk nog niet. Ik heb er eentje staan, wel 24, dat is dit jaar al, 24 september. Live een concert in Molenschot. Is een camping, Molenschot. En Limberg Plaza heet die. En dat is mijn eerste. Of mijn eerste die we dit jaar doen. En volgend jaar doen we er alsnog 5 bij. We hebben in Limberg Plaza 24 september Willem Bart, Tony, Els Bakker. Ja, dat was het. Ja, nog wel een paar, maar dan vergeet ik even misschien een paar. Maar dat zijn een beetje de gasten die we... Danny Terp nog, Nederlandstalig feest. En dan waar alleen zeg maar, ik dan live met de band ga. En de andere artiesten die gaan met de tape uit. En daartussendoor ook nog wel de band live spelen. Dus. Voor de mensen die nou kaarten willen krijgen, kan dat via je website? Ja, via henkdame.nl en ook via de locatie waar we het concert geven. Dus daar kunnen ze ook kijken op limbergplaza.nl. Dat is ook perfect. Dus.